Nicolaas. En dan word jij. Wie was de volgende die langskwam? Ik hoor Levie, heel goed. Ja, maar Levie, weet je wat een Levie deed? Die deed eigenlijk alles in de kerk. Koster, schoonmaak, maar ze maakt ook de muziek en de zang. Dus jij wordt een muzieklevie. Ik maak jou zelf zanglijster. Ja, Gerrit, maak hier eens een zanglijster. Nou heb ik er nog één over. En die ga ik feliciteren, want jij hebt de hoofdrol. Gefeliciteerd. Jij wordt de barmhartige Samaritaan. En wat had de barmhartige Samaritaan? Die had een ezel. Goot olie en wijn over zijn wonden en verbond ze.
Hij zette hem op zijn eigen rijdier en bracht hem naar het logement waar hij voor hem zorgde. De volgende morgen gaf hij twee denari aan de eigenaar en zei: zorg voor hem. En als u meer kosten moet maken, zal ik u die op mijn terugreis vergoeden. Ik sla mijn Bijbel dicht en ik denk: wie ben ik? Ben ik de rover? Ben ik de priester? Ben ik de leviet? Of ben ik misschien de Samaritaan? Ik sla mijn Bijbel dicht en ik denk: misschien ben ik wel de halfdode man. Nauwelijks nog in staat om te helpen. Nauwelijks nog in staat om geholpen te worden. Ik sla mijn Bijbel dicht en ik denk: God, houd mij in leven. God, maak mij sterk genoeg om uit te rijden. God, maak mij zwak genoeg om geholpen te kunnen worden. Staat er maar waar, staat er niet daar. We hebben op verschillende wijze het verhaal tot ons gekregen deze ochtend. Het was een aanleiding voor het gesprek en die wil ik graag samen lezen. Uit Lucas 10, vers 25. Een wetgeleerde die met Jezus in gesprek gaat en daar rolt dan dat briljante verhaal van de barmhartige Samaritaan uit. Lucas 10, vers 25. Er kwam een wetgeleerde die Jezus op de proef wilde stellen. Hij vroeg: meester, wat moet ik doen om deel te krijgen aan het eeuwige leven? Jezus antwoordde: wat staat er in de wet geschreven? Wat lees je daar? De wetgeleerde antwoordde: heb de Heere God lief met heel uw hart, met heel uw ziel, met heel uw kracht, met heel uw verstand en uw naaste als uzelf. U hebt juist geantwoord, zei Jezus tegen hem. Doe dat en je zult leven. Maar de wetgeleerde wilde zich rechtvaardigen en vroeg aan Jezus: wie is mijn naaste? En dan volgt het verhaal. En als afsluiting van het verhaal zegt Jezus tegen de wetgeleerde: wie van deze drie is volgens u de naaste geworden van het slachtoffer van de rovers? De wetgeleerde zei: de man die medelijden met mij getoond. Toen zei Jezus tegen hem: doe u dan voortaan net zo. De vraag waar deze hele geschiedenis om draait is niet: wie is mijn naaste? Maar de vraag waar het gesprek mee opent en waar het uiteindelijk over om draait is: hoe kom ik in de hemel? Wat is er voor nodig voor een mens om uiteindelijk in de eeuwigheid bij God te belanden? Yeah.